Ja, Willems Sierbestratingen is al jaren een bedrijf dat Lambert en Annie vanuit de keuken aan de Wilhelminastraat aansturen. Maar sinds eind vorig jaar zit het bedrijf ook met een grote showroom aan de Stationsweg in Oostrum. Daar worden ook tuinbenodigdheden verkocht. En bovendien is zoon Rob toegetreden tot het bedrijf. En Rob die zit hier bij mijn tafel. Welkom Rob. Even over die showroom. Waar in Oostrum precies? Stationsweg? Stationsweg aan de linkerkant. Als je het viaduct van de A73 net voorbij bent vanuit Venray, dan vind je onze showroom. Dat is het oude tuindersbedrijf van de familie Wijs uit Oostrum, geloof ik. Ja, hè? klopt. Die telerskast met die loods ervoor. Helemaal goed. Waarom eigenlijk een showroom? Waarom is dat zo belangrijk voor jullie om dat te hebben? Nou, voor ons is het heel belangrijk. Ja, voor ons valt het eigenlijk mee, maar we willen graag onze klanten eigenlijk een beleving geven van wat er te krijgen is op het gebied van tuinen. En eigenlijk in die kast is ideaal daarvoor. Je hebt gewoon normaal zonlicht in de kast, dus echt licht. Het is overdekt en je kan gewoon echt mooi tuintjes laten zien. Ja. Dus wat is er te krijgen? Want jullie bedrijf heet Willems Sierbestrating, maar jullie doen dus meer dan dat. Ja, nou, sierbestrating, het is bestrating van huis uit. Ja. Mijn vader is 20 jaar geleden bij het bedrijf begonnen. Of meer dan 20 is het inmiddels. Maar wij zijn begonnen met bestrating, het is alleen de dienst. En wat we nu hebben is inderdaad, we verkopen de beleving, we verkopen de stenen. De klant kan voor alles bij ons terecht. Wij beginnen in principe met een ontwerp. Vanuit dat ontwerp leveren wij, leggen we het aan en als ze willen kunnen we ook het onderhoud doen. Dus vanuit die showroom kunnen mensen vooral geïnspireerd worden, ideeën opdoen en jullie kunnen ze daar dan verder bij helpen. Ja. Jullie verkopen ook producten verder nog in die showroom, waar moet ik dan aan denken? Ja, eigenlijk alles wat je in een tuin vindt, dat vind je bij ons. Ja. Wat eigenlijk de bedoeling is, we maken tuintjes in die showroom en dan kunnen ze dus kiezen bijvoorbeeld voor de schuttingen van tuin 1 en de tuinset van tuin 3. De bestrating van tuin 4 en de plantjes van tuin 7. Nou, kijk aan. En op die manier maakt ieder zijn eigen... Ja, en met die informatie hoop ik dan naar die mensen toe te mogen gaan. Meet ik het bij hun thuis op en maak ik mooi een 3D-ontwerp. Ja. Waarom zijn je papa en mam niet eerder met zo'n showroom begonnen? Was dat jouw idee? Nou nee, daar zijn we samen mee begonnen. Mijn vader heeft altijd al heel graag iets met handel, steenhandel willen doen. Ja. En mijn broertje en ik zijn nu een beetje op de leeftijd dat we ook mee zouden kunnen in de zaak. Ja. Want het is niet zomaar iets wat je even erbij doet. Want jij zit nou in de zaak, jouw broertje is Rick. Ja. Zit hij er ook al bij? Nee, Rick die is nou een 1,5, 2 jaar aan het werk voor een andere aannemer in Nijmegen. Ja. En ja, die mag eerst leren op een ander. Heb ik ook mogen doen. En dat is heel leerzaam. En als hij dan goed genoeg is, dan mag hij bij jullie in het bedrijf komen. Fouten kan je beter maken op een ander. Ja. Jij zit er in ieder geval middenin in dat bedrijf. Ja. Hoe is dat precies gegaan en wat is jouw rol nou binnen het bedrijf? Hoe is dat precies gegaan? We hebben de opening gehad met de Kerstmis. Daarna ben ik mooi op vakantie gegaan. Nee, ik ben vanaf 1 januari ben ik mede-vennoot. En delen wij met z'n drieën wat we met z'n allen netjes verdienen. Mijn papa en mama hebben natuurlijk alles netjes opgebouwd. 20 jaar, dat is ook niks, daar blijf ik vanaf. En ja, de rolverdeling nu. Mijn vader is nog steeds bezig met het aannemen van het werk. Hij heeft de connecties, hij heeft de mensen. Hij stuurt het werk ook aan en wat ik doe is binnen op kantoor zorgen dat wij de papieren voor me klaar hebben. Calculaties maak ik, zulke soort dingen. Ja. Nou, dat is mooi om te horen. Hoe ziet het bedrijf er verder uit? Hoeveel werknemers hebben jullie? Kun je daar nog meer over vertellen? Ja, voor de kerst hadden we het heel druk natuurlijk. We hadden de verbouwing en het werk wat we hadden, dat stond ook nog steeds. En dat was best veel. We waren op een gegeven moment met 15, 16 man aan het werk. Nu zijn we na de winter met 8 of 9 man verder gegaan. Ja, en we hopen natuurlijk nog wat leuke werken aan te nemen dat we die continuïteit kunnen houden. Ik hoor jou praten constant over tuintjes. Is dat ook jullie specialiteit, tuintjes? Nee, ik denk dat onze specialiteit en onze kracht zit vooral in het ontzorgen van onze klant. Wij bieden 1 totaalpakket aan. Ze komen van het ontwerp tot aan het onderhoud bij ons. Ze hebben 1 aanspreekpunt en ik denk dat daar vooral onze kracht en onze meerwaarde zit voor de klant. Dus het is niet alleen aanleggen, ook het onderhoud, het totaalpakket? Het echte totaalplaatje, inderdaad, ja, vanuit het ontwerp. De beleving, daar begint het mee. En het onderhoud daar. Dus. Want op welke klanten richten jullie in? Ja, alle klanten. Wij hebben het assortiment zo ingericht dat wij van echt de benedenpijl zeg maar, zitten. Dus de onderkant van de markt. Maar we hebben ook hele knappe keramische tegels die echt aan de bovenkant van de markt zitten. Dus wij richten ons op alles. Niets is voor ons te gek. Maar zijn het vooral particulieren of zijn het ook bedrijven?
Nou, de showroom is ingericht voor de particulieren, want de verhouding was eerst 90% bedrijven en bijvoorbeeld gemeenten, instellingen. En nu zijn het, we willen dus wat meer die particuliere kant op, om die verdeelsleutel wat beter te maken. Wat is jouw toekomstvisie als het gaat om het bedrijf? Waar wil je naartoe? Heb je er plannen over? Ja, nou mijn broertje en ik, we hebben allebei in de aannemerij veel gewerkt, dus dat is ook wel een beetje de kant waar we op willen. Door wat grotere werken aan te nemen willen we zorgen voor in ieder geval een goede bodem aan continuïteit. En vanuit daar willen we verder gaan bouwen. Ja, en wat is jouw allergrootste droom? Wat wil je binnen nu en een paar jaar bereikt hebben wat echt van jou is? Dat is een goeie. Wat wil ik bereikt hebben? Ik wil bereikt hebben dat Willems de naam is voor mensen die iets met verhardingen, tuinen of wat dan ook willen. Daar wens ik jou heel veel succes bij. Dankjewel, Rob. Dankjewel, Rob. Okay.